En dan geven die les en we hebben dus of we doen shopbedrijven met Falco of we doen even gehoorzaamheid. Dus die zijn kenner en die wonen hier. Waar is de kenner dan? Wij willen niet in beeld. Oh. Nee, sorry. Maar Dus, Falco is het, hè? ja, Falco, ja. En wat is Falco voor een hond? Het is een Groenendaler en de komt van Overijssel, van de kenner van Black Magic Dream. Oh nou, Dus, dat Black dat zit nog allemaal bier. Ja. Ja. Want dan noemen ze een zwarte hond en een Groenendaler. Ja, ja, het is een Belgisch herder is dat. Hij is nu 15 maanden is er nu. Prachtige hond. Ja. Helemaal niet. Maar hij moet nog veel lieren. Je kan veel leren. Ja. Ja. Hij heeft goede pet in zich. Maar dus gehoorzaamheidstraining. Ja, we doen het hier, we hebben een gelijn, hebben we ook eerder gehoorzaamheidscursus gedaan. En we hebben nu eigenlijk dat we met hem bij de shop dan eigenlijk. En Sylvia en Toon die doen dus eigenlijk ook als kenners in dus eigenlijk een stuk gehoorzaamheid. Maar waarom met schub? Shopbedrijven. Shopbedrijven, hè? Ja? Ja, dat zijn van met het leren, joh. Ja, dat zijn we ook met hem. Heb je zelf schub? Nee. Nee, hun hebben... we doen dus het puur eigenlijk, zeg maar, we doen het eigenlijk puur voor de hond. We doen ook nog detectie. We doen het voor een Maastricht. Zeg maar, wat we Schiphol zien met dat van alles zoeken voor geld of druk en 4 hebben hem op de bak zetten op dit De moment. Falco die gaat het nog druk krijgen. Ja, En speuren doen voor, speuren. Maar we doen ook speuren doen voor. We doen voor eigenlijk, zeg maar, ik moet me dan in de bus zeg maar, verstoppen en zijn taal gaat hem dan zoeken met de hond. Die gaat me dan speuren dan. Vindt het leuk? Ja, dat is enthousiast. echt super. Ja. Maar is een Groenendaler van hoe zoet een hond verschuipt het? Ja, ja, dat kent ze dus eigenlijk aangeleerd. En Dus, waarom boeit je een Groenendaler? we hebben eerder, we zijn alle twee weduwen. We zijn nu al 10 jaar. Ja. Dus zijn we nu samen. En ik heb eerder 2 tervurens gehad. Dat zijn dus ook Belgische herders. Die zijn 12,5 en 15,5 geworden. En toen hebben we op een gegeven moment eigenlijk gezegd, omdat we opnieuw, eigenlijk, omdat ze weten we best wel ze toch het. Toen hebben we eigenlijk gedacht van nou, wat gaan we doen? Tervurend of toch voor een Groenendaler. En ja, vandaar dat we dus voor een Groenendaler dit keer hebben. Hey, en hoe heb je elkaar leren kennen? Hoe hebben we elkaar leren kennen? Zeg maar eigenlijk via de krant. Dat is een heel emotioneel verhaal. Zeg maar, mijn vrouw was gestorven, dat was 46 jaar. En op een gegeven moment, ik word de krant het lezen, op een gegeven moment zie ik staan een vrouw. Ook de man was gestorven, ook 46 jaar. Ja, en toen heb ik dat krant weggelegd en op een gegeven moment, na een tijdje met opruimen, pak ik weer de krant en nou, er lag toevallig dat blad nog op de vuurkant. En dan denk ik in één keer, ja, waarom zou ik alleen blijven? Zoveel tijd. En op een gegeven moment denk ik ga eens via de app geloof ik. Nee, heb ik via Hives wordt het. Ja, Hives wordt het toen. Hives. Ja, en heb ik toen op een gegeven moment heb ik daar eens op gereageerd met haar en van alles ook verteld hoe het alles in elkaar zat. Ja, en toen hebben we een afspraak gemaakt en dan ben ik naar Hulsberg gevaren. En dan hebben we een afspraak gemaakt. Ja, Wat zo een is het gaan apart lopen. verhaal. Wat zeg je? Wat een apart verhaal. Ja. Hey, maar wat voor een artikel was dat dan in de krant? Van Limburgs Dagblad, van een dode advertentie. Ja. Maar. Ja. Ja. En wie apart vond jij dat toen hij contact met ons zocht? Via Hives? Ja, dat is natuurlijk heel apart natuurlijk. Hè? Dus we weten het eerste moment ook niet goed. Wat moest als vrouw zijn dan? Hè? Er was dan ook net een half jaar weduwe, worden een jaar weduwe. En ja, de klik was er heel erg goed. En ik hou toen eigenlijk pas die 2 tervurensen. En ik hou wel zo gehad van, hij moet dus eigenlijk echt de hun accepteren en hun moeten hem accepteren. Ja, en dat ging super. Dus,
Even kijken, ben je ook, waren ze dan een half jaar? Voor mij een half jaar en voor hem een jaar. Heb je elkaar dan ook nog, heb je veel aan elkaar gehad in het Heel verwerken veel van? Nu nog. We hebben een monument heemstaan. Zeg maar eigenlijk dat houden we Chantal zeg maar heemstaan, een gans monument met het zeg maar met de man erop. Ja. En zo, en dat hebben we op een gegeven moment hebben we dat met naar ons, we hebben nu een huis gebouwd in Brunsum. En daar hebben we dat monument hebben we ons achterom staan. En daar hebben we op een gegeven moment ook de foto van mijn vrouw ook erop laten zetten. Ja. Goh. Ja. Ja, Chantal was toen 38 toen ze Ik weer was was. 38. Ja. En ik, Die man? Nee, mijn man, mijn man Nico en zijn vrouw Jackie waren alle twee 46. Maar ik ben met 38 weduwe geworden. en ik was 46 jaar. Wat, de hoeft geen antwoord te geven, Chantal, maar wat is er bij dit gebeurd, bij die man? Nico had longkanker. Ja. Ja. Dus, En bij u? Een streptococcus-bacterie. Zeg maar wat ben, zeg maar eigenlijk, ja, dat is best wel moeilijk om te vertellen. Ja, ik ben hierheen gekomen met al koppien. En ik ben even gaan tanken en ik kwam terug en dan lag het zeg maar, ja, levensloos in bed. Dan reageerde nergens meer op, ja, heb ik de ambulance gebeld. Ja, binnen 48 uur wordt gedaan, een streptococcus-bacterie, ja, een dodelijke bacterie. Hersenvliesontsteking. Of, Ja. ja. Goh. We zijn 48 stond worden, zaterdag heb ik ze weggebracht. En pas maandag heb ik ze moeten laten inslapen. Ja. Dus ze hebben niks meer kunnen vragen en ja, dat... Ze was helemaal niet meer aanspreekbaar. Nee, totaal niks meer. Ik heb niks meer kunnen vragen, niks meer. En ja, gisteren dan dingen in de kop zitten van, ja, had ik dit, had ik dat, snap ze? Dat, het is alle twee eerlijk gezegd niks. Hè. Dit is, Frans heeft het zo metgemaakt dat ze dus eigenlijk ja, geen afscheid meer hebben kunnen nemen. Ik heb daarbij nog 8 maanden het eigenlijk alle twee ingedoord. Ja, het is alle twee eigenlijk heel moeilijk. Ja. En voor zijn nu, ja, de vergeet ze het nooit meer. Hè. Dat, ik kan er ook ganz veel over, zeg maar, over Nico, over Jacqueline. En, ja, dat, kijk, het is toch een stuk van die leven wat we hebben gehad samen eigenlijk. Hè. Dus, want hoe lang wordt je samen? Dicht met Nico? Van 91 en hij is in 2009 gestorven. Dus, maar ik kost hem eigenlijk al van 87. Dus, in 91 zijn we getrouwd, dus maar ik koos hem eigenlijk al van in 1987. Nou, van mij was ik 27 jaar. 27 jaar ben ik met Jacqueline samen geweest. Ja. Maar als je nou, want je zegt, we kunnen elkaar vandaag de dag nog steunen. Ja, dat nu 12 jaar, wat we elkaar eigenlijk kennen. Ja, nu in mei werd het dit jaar 12 jaar. Ja. Ben ze dan achteraf extra blij dat hij contact met je gezocht heeft? Omdat je veel met elkaar kan delen? Ja, de wet woest het over hebt. Ja. Probeer ze ook nu, we hebben immers gehad van een kennisje van ons, dat is ook weduwe geworden. Probeer ze toch de lui eigenlijk een beetje ja, te helpen als ze daar behoefte aan hebben met bepaalde dingen. Van, ja, daar hebben ze een hele ervaring in. Hè. Immers wat dat nooit heeft metgemaakt, zou niet weten. Ja. Hij zoet gaat achterwege. Ja, daar zit pit in. Ja. Modok. Ja. Ja, hij is heel erg waakzaam. En we zijn er ook heel erg blij met. Ja. Dat is het enige wat ons nog een beetje op de been heeft. Ja. Behalve elkaar. Ja, ook ja. Nou, we hebben toevallig, zeg maar eigenlijk, we hebben dus, eigenlijk een hele stopstand, zeg maar eigenlijk gehad, want we hebben afgelopen 13 november vorig jaar, hebben we een auto-ongeluk gehad. En dat zult hij ook dus eigenlijk in de auto. Ook bij, dus we zijn alle twee, ja, hebben een flinke klap gemaakt. Hij zat er ook bij? Hij zat er ook in met z'n drieën. En Dig ook? Ja, dus die kwam niet meer uit de auto. Ja, we hebben een flinke klap gemaakt, ik met de nek en de rug en Chantal met de nek. En op een gegeven moment de hond ook niet meer en was het niet meer zichzelf. En op een gegeven moment hebben we de kennel gebeld en hebben we gevraagd van ja zo en zo. Zeiden waarom geeft ze niet naar Gulpen? Dat is een goede osteopaat, chiropractica. We zijn daarheen gegaan en een houdt gaat aan de heupen en een schouderblaad en een ruggenwervel.
Ja. Maar omdat er nog jong is, wordt dat goed te behelpen. Dus we zijn nog in behandeling. We zijn zelf in behandeling, alle drie zijn Ja. in behandeling. Dus. Nou, maar goed dat je veel aan elkaar hebt. Ja, Ja, Hè? dat is het Ja. allerbelangrijkste. dat is het belangrijkste. Ja. Ja. Goh, Tenminste voor ons is het het allerbelangrijkste wat ze dus ik zeggen. kan me dat heel goed voorstellen. Zeker ook hoe het is om een zwaar auto-ongeluk te hebben. En, Dat is een beetje de tweede keer. In 2015 had ik ook een auto-ongeluk gehad. Kwam ik ook net van mijn werk af. Ook, nu waren we ook weer 50 meter van mijn woning af. De vorige keer waren we ongeveer ook 100 meter van mijn woning af. Ja. Dus let goed op elkaar. ja. Hè? En Ja, geniet, dat is en geniet Ja. van elkaar en van Falco. Ja.